We zitten in Frankrijk, in het plaatsje Cromary, departement Haute-Saône. Het ligt net onder de Elzas. De camping heet Verterive aan het riviertje de Ognon. In het vorige filmpje hebben we er uitgebreid overheen gekanoot. Het is een hele mooie camping, camping Verterive. De eigenaren zijn Jan en Heidi uit België. Ze verhuren er verschillende lodges. Maar je kunt er natuurlijk ook gewoon staan op een hele ruime plek. Toiletten, markeert helemaal niks aan. Samen met de douches, altijd goed onderhouden. Je kunt er brood bestellen voor een lekker broodje 's ochtends bij het ontbijt. En ze zijn winnaar geworden. Ze zijn de beste Franse camping van 2022. Dat is belangrijk. We gaan wandelen. Tussen stenen en rivieren, zo heet dat deze plaats hier. Cromary, daar helemaal in het zuiden. En hier zie je zeg maar dat riviertje lopen waar we overheen gekanoot hebben. Hè? Zie je dat? Dat maakt hier een hele meanderende bocht. Dat klopt het wel, maar dat vond het maar moeilijk om de rivier eigenlijk een beetje te volgen. Dit is een zijarm van de Ognon met een watermolen. En we wandelen richting het dorpje Pérouse vlakbij. En op de achtergrond zie je een soort bergkam en daar gaan we ook nog overheen fietsen. Het is bloedheet en dat vinden deze ezeltjes ook. En dan barst het ook nog van de vliegen. En die vliegen, die hebben mij ook gevonden hoor. We liepen dus richting het dorpje Pérouse. Dat ligt hier, toen weer terug via een andere weg. Hele mooie route, lekkere wandeling, alleen erg warm. Als we gaan fietsen, is het gelukkig een stuk koeler. Hier staan we bij een kapelletje, bij Chambonnay-le-Bellevaux. Een kapelletje dat heet Saint-Justin. En iets verder heb je het dorpje zelf, Chambonnay-le-Bellevaux, met daar de église Saint-Germain. Het is een hele mooie glooiende route met de elektrische vouwfiets. Hier in de buurt staat een kasteeltje. Hebben we gekocht. Maar ja, mijn vrouw vindt het een te groot opknappertje, het gaat niet door. Maar we maken een fietstocht. Daar komt het eigenlijk op neer, hè? 42 kilometer. Het is heel landelijk allemaal, het glooit een beetje. Aan het eind van de tocht hebben we een berg. Maar het is niet druk. Het is een heel ruim land. Je hoort hier vogels, groene specht, vinken, alles. Hier zitten we bij het plaatsje Munan. En daar spreekt Tony een Fransman aan, de eigenaar van dit prachtige boerderij. En ik ben jaloers erop hoe goed zij de taal spreekt. De Tour is hier kennelijk ook een keer langs gereden. Of deze man was gewoon kwaad en gooide zijn fiets in de paal. Bij Hollande steken we de Ognon over en komen dan ook in een ander departement, departement Doubs. Hier staat ook het château, Château d'Hollande, een enorm grote en mooi kasteel.
En dan zien we hier in één keer een vrijheidsbeeld. Het is het uithangbord van een bedrijf. Het bedrijf dat heet Decora. Wil je van je tuin een park maken, kun je daar terecht. En wij gaan ondertussen klimmen naar boven. Een hoogte van 467 meter. Nou, dat zegt voor een fietser natuurlijk helemaal niets. Maar het was een mooie klim. Terug bij de camping doen Jan en Heidi onmiddellijk het terras open. En we genieten van een heerlijk biertje. Dit is de fietsroute. Hier steken we de Oignon over. Een hele mooie route met speciale rustige fietspaden. Hier zitten we boven op de berg. En dan weer terug naar Cromary. En dan is het tijd om de camping te verlaten. We gaan richting huis, in noordelijke richting. Tolvrij. En dit is de N57. De N57 die komt helemaal vanaf de Zwitserse grens en rijdt door tot aan Metz. Bij Nancy nemen we de A31. Vorig jaar kreeg ik hier een bekeuring. Ik reed 5 kilometer te hard. Dus goed opletten hier. En dan komen we aan bij Camping du Port, zo heet dat, in Basham. Vlak na Thionville. Hier nog even een overzicht van de route. De N57 tot aan Nancy en dan de A31 en bij Thionville slaan we rechtsaf. We moesten even wachten tot 3 uur voordat de poort open ging. Ook hier geldt een soort van rusttijd. Maar het is een mooie camping. Het is alleen ook hier bloedheet. Even inschrijven bij de receptie. Dit zijn geen militairen, maar vissers. Zijn ook net aangekomen. En je moet je inschrijven via een soort van iPad. De camping ligt aan de Moezel. Er is net een zeiltraining afgelopen. Aan de overkant zie je de torens van een kerncentrale. Kerncentrale Cattenom. En die dekt per jaar het energieverbruik van bijna 7 miljoen Franse huishoudens. Duitsland en Luxemburg, het drielandenpunt Schengen, ligt op 10 kilometer afstand. Het sanitair van deze camping is helemaal top. Vanavond is er ook nog een live optreden, een Cubaanse muziek en in de camper nemen we vast een voorproefje.